dokter nodig. Ja. Bloeddruk. Ze zeggen altijd Kerkrade, dat is de meest ongezonde plek van Nederland. Nou, ik denk dat de mensen in het Westen gewoon nog vlakker is. Dat ze makkelijker gewoon met een rollator of ding lopen. Hier is alles, vroeger fiets ik ook alles en nu neem ik ook meer de auto. Omdat het gewoon hier toch steiler is natuurlijk, veel meer heuvelachtig. Maar er wordt inderdaad ook wel makkelijk wordt dat spul uitgereikt hoor. Je hoeft maar iets aan te vragen en hup, het wordt geregeld. Terwijl misschien in andere delen van het land daar veel moeilijker over gedaan wordt. Als je het aantal scootmobiels als maat neemt voor de gezondheid van Kerkrade-West, gaat het knap beroerd met deze wijk. Maar niet alleen de gehandicapte racewagens wijzen uit dat het niet bepaald het meest gezonde gebied van Nederland is. Allerlei rapporten spreken over het hoge aantal rokers, zwaarlijvige, diabetespatiënten en jonge mensen met hart- en vaatziekten. En de vergrijzing in Heilust maakt de gemiddelde natuurlijk niet veel beter. Hoe is jouw gezondheid, Wiel? Nou, ik denk dat die redelijk is, maar of die echt goed is, weet ik niet. Maar herken jij dat beeld van de parkstadtenaar die rookt en drinkt en ongezond leeft in de zin van eten en te weinig bewegen? Nou, het blijkt uit allerlei onderzoeken dat er dingen niet helemaal goed zijn in deze regio. Dat er hier meer frikandellen worden gegeten dan elders, heb ik ooit ergens gelezen. Dat er minder gesport wordt. Dus dat is gewoon zo. Daarnaast hebben met name oudere mensen, mannen in deze regio in de mijnen gewerkt. Dus de erfenissen daarvan, wat gezondheid betreft, die zie je nog dagelijks op scootmobiels voorbij rijden, denk ik. Mijn vader had suikerziekte. Ja. Dus ik ben altijd bang dat ik ook diabetes krijg. En daar laat ik me regelmatig op onderzoeken. Ja, oké, dat is prima. Rookt u? Al jaren niet meer, gelukkig. Oké, dat is een hele belangrijke risicofactor die dan vervallen is. Huisarts Frank Somers heeft een drukke praktijk in Heilust. In zijn medisch centrum West, met behalve de praktijk onder meer een apotheek, diabetesspreekuur en psychologische hulpverlening, zijn de zorgelijke cijfers over de gezondheid in de Parkstad elke dag zichtbaar. Ja, en hoe lang heeft u die klacht al, mevrouw? Sinds 3 weken, dat is inderdaad nogal een tijd. Als ik door de wijk loop, dan zie ik ontzettend veel oudere mannen met rollators rondlopen, op scootmobiels rondrijden. Heeft dat nou te maken met een mijnverleden van deze mensen of heeft dat te maken met een ongezonde manier van leven? Met name met dat laatste. De mijnwerkers zijn bijna allemaal overleden. Ik heb in mijn praktijk nog maar 1 patiënt die een echt mijnverleden heeft en nog levend is. Dus de meeste die je ziet rondlopen hebben te maken met hun cardiovasculair risico en de gevolgen daarvan. We zijn de enige regio in Nederland waarbij we helaas aan mensen van onder de 30 zien die een hartinfarct of een herseninfarct hebben gekregen. Daarin lopen wij ver voor op de rest van Nederland. Dat is ook de grote bedreiging die wij zien aankomen, dat het niet meer de oude mensen zijn die hart- en vaat lijden, maar wij zien al kinderen met overgewicht, met ernstige vormen van overgewicht. En daardoor ook al op redelijk jonge leeftijd de gevolgen daarvan krijgen. Uw bloeddruk is goed, meneer Beijer? Gelukkig. Ja. Hij was vorig jaar te hoog namelijk. Ik denk dat een combinatie van oorzaken is. Ik denk dat het zowel de armoede is en daaruit voortvloeiend het slechte eetpatroon, maar tegelijkertijd ook de omstandigheden die je hebt, waardoor mensen minder geneigd zijn te gaan sporten. Niks afwijkends, geen aparte tonen, mooi regelmatig ritme. Van de vergrijzing merken wij vooral de tijddruk. Het meten van een bloeddruk of het onderzoeken van iemand kost meer tijd als die meer tijd nodig heeft om zich uit te kleden. Mijn stelling is, je kunt met een kind tot hier komen, kunt de arm pakken desnoods, maar met je oma niet. En dat vinden wij ook dat je dat moet honoreren. En dat betekent dat je als huisarts meer tijd daaraan kwijt bent. En gezond verklaard? Dat kan ik nog niet helemaal beoordelen, want om dat goed te beoordelen wil ik graag een bloedprik doen om het cholesterolgehalte te bepalen in het bloed. Moet er hang even op mijn knijder te rusten. Van de band hiervan. Is er een toekomst voor deze wijk? Absoluut. Absoluut. Deze wijk is krachtig. Deze wijk die heeft mijn verleden voor een groot deel getrokken. Het zijn dus mensen die gewend zijn hard te werken. Daar is een gap gevallen van een jaar of 20, 30 waarin het not done was om je kind in de mijn te sturen. En tegelijkertijd ook niet de activiteit al was om je kind dan maar te laten studeren zodat hij iets anders kon.
Ik merk nu dat dat voorbij begint te raken. Mensen zijn gemotiveerd en doen heel veel moeite hun kinderen opleiding te geven. En die kreeg de uitslag? Kinder volgende week dinsdag na 1:30. Kinder bellen voor de uitslag. Nou waarom? Zit al fertig.